Zo, mijn bril beslaat ervan. Raar. Mijn bril is beslagen. Hey, er ligt sneeuw. En we hebben een rallyauto. Dus nou ja, stop 1 en 1 bij elkaar. We gaan even een beetje spelen. Hey, bro. Hoe winters wil je het hebben? Rally rijden met een Saab. Want dit is waar ze voor gemaakt zijn, toch? Rij jij even, Martin? Kan ik filmen? Tanken. Nog een rallyrijder gevonden. Ja, ah, jammer. Wee. Springen in de sneeuw. Hier is het gewoon. Ah. Een beetje wit is. Zo. Gaan we hoor. Billy Viking en Björn Knikkerbrood. Ja. Oh, dat is mooi. De reserveonderdelen zijn ook onderweg, zie ik. 8 keer per dag. 8 keer per dag. Hoppa. Kennen ze ons langer of zo? Kan je nog iets vertellen over de techniek van deze auto? Er staan overal turbo stickers op. Wat voor turbo zit er precies op? Ja, geen. Maar dat is precies ons voordeel vandaag, denk ik. Ja, denk je? Ja, gewoon 2 liter carburateurtjes. Als hij maar niet bevriest, dan gaat het goed. Ja, hij wordt nu warm toch? Gaat hij niet meer bevriezen, lijkt me. Ja, dat is goed. Net een Amerikaanse film. Ja, ik kan gaan fietsen. Rally rijden. Rally. Oh, we hebben de 50 km per uur gehaald, toch? Ja, de wielen. We weten niet of de auto ook zo hard gaat met die gladheid. Nou, binnen die Viking, daar gaan we. Iedereen zit ons een beetje raar aan te kijken. Ja, waarom dan? Ja. Snap ik helemaal niks van. Untersteuer! Nee, ik zie nog niet helemaal wat er mis kan gaan vandaag. Ik ook niet. Oh, kijk hem, dikke offroader. Alles voorbereid. Hoe toch in de sneeuw? Precies. Oh, rechtdoor, rechtdoor, rechtdoor. Ja, rechtdoor. Eens even kijken hoe het hier is. Niet in die sporen rijden, hè? Dat is gevaarlijk. Radius 4 kilometer. Kijk. Mooi, hè? Mooi. Hier ligt nog zoveel sneeuw dat we de bodem schrapen. Aanloop je voor de berg? Oké. Okay. In Nederland zulke diepe sneeuw. Sta je uit te lachen dan? Tuurlijk. Donderop man, Björn Knekkenbreud. Oké. Oh, leuk man, foto's maken in de sneeuw. Ah. Oh, donders. Ja, dat is koud en nat. Oh, schoenen vol sneeuw. Oh, koud. Ik heb mijn schoenen vol sneeuw. Koud, koud, koud. Zo, schoenen vol sneeuw, vingers bevroren. Geen handschoenen mee natuurlijk, want alles goed voorbereid. Ik ga Martin eruit jagen, want ik wil even rijden. Ik heb het koud, jongen. Nou, dan gaan we toch weer verder. Ja, mag ik een stukje rijden? Natuurlijk. Ja, dat ding vloeit.
dus dan gaan we zo even naar de garage. Ken je iemand met een garage? Ja, ik denk het wel. Hey, maar als het met zo'n oud ding kan, dan kan het met die 911 jaar toch ook gewoon. Ja, het zou ook wel kunnen, alleen dit oude ding is niet meer dagelijks vervoer. En, dan kan het wel worden. Ja, alles is te koop zeker. Zo is het. Nou ja, het is vooral dat deze op winterbanden staat dan die 911 op zomerbanden. Ja. Dat is onze plek. Ik ben daar niet. Daarnaast zitten.